En de acties van de bond bij Telezuur, TTWOS, zijn vandaag opgeschort. De leden hebben meteen de werkzaamheden hervat. Partijen zijn afgelopen vrijdag voor de bemiddelingsraad verschenen. De directie van Telezuur heeft namelijk een beroep op het orgaan gedaan te bemiddelen in het geschil tussen haar en de bond. De raad heeft aan de directie en het bondsbestuur gevraagd om in het belang van de bemiddeling alle vormen van acties achterwege te laten en niet in de publiciteit te treden, de zogenoemde persstilte. De CAO-onderhandelingen zijn vastgelopen op het punt van de loonaanpassing. De directie biedt aan 12,5%, maar dan zonder twee belangrijke toelagen. Maandelijks wordt er 500 SRD belastingvrij uitgekeerd en per kwartaal een voedselpakket ter waarde van 800 SRD. De bond vindt dat deze toelagen onderdeel zijn geworden van de vaste besteding van het personeel. De ALV heeft dan ook volmondig dit voorstel afgewezen. Hetgeen ertoe heeft geleid dat afgelopen donderdag het sinds maandag gevoerde beraad omgezet werd in algehele acties. Een gevolg hiervan was dat ook de programmering van ATV was stilgelegd. Directie en bond van Telezuur verschijnen vanavond weer voor de bemiddelingsraad.